scharnierpunten, of knieën, of heupen. De bedoeling bij mij is dus alles wat beweegt en draait, om dat dus bewegelijk en draaiende te houden. Dat wil zeggen, het begint dus op een systeem van boven tot aan beneden, tot aan je vingertops en aan je tenen. Ja. Het zal niet zo, want dan ben ik dus een poos mee bezig. Ik zal het dus in wat grotere, grovere stukken doorbrengen. Maar ik begin er wel in hetzelfde systeem. We beginnen met het hoofd bijvoorbeeld. Dan, hier zit dus een beweginggedeelte in je nek. En dat moet dus bewogen worden naar voren en naar achteren. En dan draai je het hoofd, vooral omdat wij samen de wedstrijden hebben gedanst in Duitsland, op de Hoefvrouw in Duitsland, moest je dus ook die bewegingen goed hebben, maar je staat dus, weet je wel, met een tango. Daarom heb ik het zo aangeleerd om altijd alles wat beweegt, bewegend te houden. En niet dat als je nog een poosje bent en stil hebt gestaan, dat het dus dan weer te stijf wordt. Ja. Goed, dan buigen we eerst het hoofd naar voren en naar achteren. Een paar keer, niet meer dan 5 tellen, nog 3 tot 5 tellen. Ja, dan gaat hij dan. 1. En langzaam omhoog. En dan weer naar voren, 2. En dan rustig naar hoog. En 3. Hoog. En 4 naar voren. En terug. Zodat je het maximum bereikt. En 5. En terug. Zo. Dus dan staat het hoofd weer recht. En dan is het van links naar rechts. Dus linkse kant en de rechtse kant. En dan links, de voetzelkant en dan verder gaan kant. En dan is het de tweede keer. Dan krijg je nummer 3. Dan krijg je langzaam naar rechts. Nummer 4 is ook langzaam naar links. En langzaam naar rechts. En nummer 5 is links. En rechts. Zo is het hoofd weer recht. Dan draai je met het hoofd op het halsband naar rechts. 1. Voluit. En dan terug. En naar links. Voluit. En terug. En rechts. Voluit. En terug. En links. Voluit. En terug. Nog 1 keer. Rechts. Voluit. Terug. En links. Voluit. Terug. Zo. Dit zijn die halsbewegingen die je maakt. Wanneer er dus verder gevorderd kan zijn, dan kan je er voorover gaan. Dan krijg je door het gewicht van je hoofd, wat dan hier aan die hals hangt, die kan je dus ook hetzelfde beweging maken. Als het de eerste keer maar niet is doen, dan is het misschien te veel net voor die nekspier, voor die halsspieren. Maar het gewicht van je hoofd gaat omhoog en omlaag. En omhoog en omlaag. Ja. Ja, en omhoog en omlaag. Oké, dank u. Kunt u weer overeind komen? Zo, dan hebben we dit pad gehad. Dan gaan we over naar de schouder. De schouder draaien we hoog mogelijk en naar achteren. Hoog mogelijk 1. En hoog mogelijk 3. Dan 4 tot 5 keer. 4. Naar voren en naar achteren. Nou, andersom van achter naar voren. Achter naar voren. Achter naar voren 2. Achter naar voren 3. En 4. En 5. Zo, dan hebben we dus van hier naar hier gewerkt. Dan gaan we dus met de armen. Dan komt er een soort gewicht aan deze punten. Bij die schouders. En dan gaan we dat omhoog. Heel gestrekt. En zijwaarts uit naar beneden. Omhoog 5 keer. Langzaam, zodat je controleren kan dat alles wat dus beweegt over elkaar heen, dat het dan zonder problemen gaat. 3. Ja. Heel mooi dat er soms als ik die ellebogen ook gestrekt houden, dan komen die ellebogen meer bij die ogen. Zo. Juist, dat is 1. Dan gaan we
5 keer naar voren op deze wijze. Heel hoog en naar achteren. Heel hoog en naar achteren. Hoog en naar achteren. Hoog en naar achteren. En hoog. Zo dat we die schouderkommen laten werken. Niet, maar dan gaan we dus naast elkaar achterop. Dan proberen we deze draaiende beweging te maken. Naar voren en naar achteren. Dan zijn ze dus belast vanwege die armlengte. Krijg je 4, krijg je 5. Zo stoppen en dan gaan we omgekeerd richting hetzelfde. Dat zou omgekeerd ook kunnen werken. 3, 4, 5. Goed. We hebben die beweging gemaakt, maar dan wil ik toch zien of ik ook voorwaarts kan. En dan kunnen we dus dit doen. En dan tellen we tot 5. 1, 2, 3, 4, 5. Zo, de allereerste was. En met deze alle behonden trekken we dus naar je toe. 1, 2, 3, 4, 5. Goed zo. Nog 1 keer. 1, 2, 3, 4, 5. Dit is de andere kant. Gestrekt. 1, 2, 3, 4, 5. Zo, dan hebben we dus deze beweging ook nog voor je schouders. Dat je dan je hoofd, ken je deze? Dat wel. En je kunt met het hoofd zo vrij bewegen. We zitten ook op hartgymnastiek, dus voor je hartproblemen. Beide zijn we hartpatiënten. En daar kom je dan ook hetzelfde oude mannetjes tegen in mijn leeftijd, zo'n 70, 75. En zijn ze zo. En dan zijn de trainers, dan hebben ze allemaal, kunnen ze het zo hoog heffen, dat ze dus zo rustig kunnen kijken. Dat je elkaar aan kunt zien, bij wijze van spreken. Dus dan zo gestrekt en dan wisselen we uit. Ja? Zo. Het moet dus, als het kan, nou zo mogelijk. Dan heb je mensen last van. Okay. Ja, stop maar. Zo, dan hebben we dus hier de schouderbeweging en de ellebogbeweging gemaakt. Die kunnen we dus gestrekt, hoog, vooroverbuigen en proberen eerst de knieën en zo naar beneden, naar de voeten te gaan. Op deze wijze. En dan achter de enkel en drukken we dus over de lichaam nog zo diep mogelijk naar beneden. Ja, weer terug. Zo, komt er weer terug. Ja, hetzelfde weer hoog. Het is de eerste keer was het een beetje moeilijk gegaan, maar dan wordt het die spieren losser en gaat dan verder makkelijker. Dit mogelijk. En weer terugkomen. En nog 1 keer. Zo. En weer terug. Okay. Ja. We zitten ook op hartpatiënten nog een stukje Duitsland, omdat we bij de hartpatiënten zijn. En als je dan die mannetjes ongeveer op en bij meekrijgt, ik ben nog een paar ook de oudste, en dan zie ik ze dat ze op een gegeven moment verbouwd dat ze die beweging maken. En dan zijn de trainers hoger. Maar dan is het niet altijd makkelijk voor die figuren die het niet zo gewend zijn. Nee? Maar goed. Dus nogmaals. Zo. Ja. Ik zie dat het allemaal heel gemakkelijk gaat. Het is een goede bewegingsstijl. Zo. Zo, en dan krijgen we deze draaiingbeweging nogmaals. Zo. Hoog. Cirkels maken. Het is heel belastend dat die allemaal gestrekt zijn. Ja. Zo, en terug. Oké. Nou, dan hebben we dus dit tot hier gehad. En nu gaan we dus, en deze romp hebben we ook al voorover, maar nu maken we die zijwaartse beweging. Dus van hierop gestrekt te blijven. Ja. Dat is die ruggenwervel, zit je echt die beweging maken. Hè?
keer. Zo. Ja. Zo, en dan krijgen we dit rijden, maar die pufferbuik, dat is zo is geweest, die gaat er nooit zo. Dan kijken hoe we dit te doen. Zo en terug. Zo ver mogelijk. En terug. Nog 1 keer. Ver mogelijk. En terug. Zo. Nou, stap langer. Even lossen. Anders maken we Zo, en dan krijgen we dus dat die draaiing hebben gemaakt. En dan krijgen we deze beweging. Dat is wat zeggen, dat is deze beweging. De bovenlichaam. Dit project is stilstaan met de bovenlichaam. Zo. 2. Nog 1 keer. Zo. En dan krijg je dus, na dat gedaan hebt, dan gaan we de benen met elkaar doen. En dan proberen we dus op deze wijze de heupen te draaien. Dus je werkt wat dit gedaan heeft. 3. 1, 2, 1, 3, 4, 5. Zo. Dan gaan we dus deze beweging voor die heup verdraaien. Dat doen we dan op deze wijze rustig aan. Dus verdraaien. En die voet maar om, dus dat die bal precies daarin draait. Niet? 5 keer. Zo, nog 1 keer. En omgekeerd, zo. Ja. 2, 4, 6, 8. Dan laat ik je adem even bij elkaar, tenminste 2 aan 2 bij elkaar te staan en dan deze beweging te maken. Dat we nog met die heupknoppen bezig zijn. Met deze heupknoppen bezig zijn. En dan is het dus ondersteunend. De een blijft staan, dus hij blijft dus staan. En ik die het maak, die gaat de knie omhoog. En op zijwaarts, hoog en terug. 5 keer. Door, zijwaarts en terug. Dus dat moet echt niet. Beweegt. Kom maar op. Knie omhoog, zijwaarts en terug. Dat is een schoolvloer. 15. Zijwaarts en terug. Zo. Zijwaarts en terug. Neer. Hoog. Zijwaarts en terug. Wisselen, andere been. Op les ga je hoog. Zijwaarts en terug. Hoog. Zijwaarts en terug. Hoog. Zijwaarts en terug. Hoog. Zijwaarts. Vijf keer. Volgende been. Andere been, een beetje aan elkaar nog eens. Ja, dat mag je. Zijwaarts. Ja, Ja, ga je rechts beginnen. Zijwaarts en terug. Hoog. Zijwaarts en terug. Andere been. Zijwaarts en terug. Ja. Zijwaarts en terug. Hoog. Zijwaarts en terug. Hoog. Zijwaarts en terug. Oké. Zo, dan krijgen we een ondersteun. Op deze wijze pakken we hier. En dan gaan we met het achterbeen, met het hele gestrekte been. Dus te zorgen dus dat dit niet vlak ligt. En dan gaan we 1, 2, 3, 4, 5. En dan wisselen. Dus 1, 2, 3, 4, 5. Dat je dus op dat. Eerst naar achteren en dan lopen we straks weer terug. Ja, Kan je dat ik zo niet? Ja?
2. Toch? Ja. Jongens, moet je aan de overkant. Ja. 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 Dan ben je eruit hoor. Vallen. Zo, ja. Ja, hoger, ja, hoger erop. Ja, goed zo, goed zo. 5 keer net niet hoor. Ja. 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 4. Ja. Ja. En dan hebben we dus, tot zover hebben we het gedaan, niet? En de knieën hebben we natuurlijk al ingemaakt, maar dan gaan we dus met dit gewicht van die rond even door die knieën, maar niet zo ver. Stop aan de kuiten en weer terug. Ja? Ga je? 1, 2. En dan 2. Maar voelt het precies spannend. 3, 4, 5. Ja, en dan proberen we dat, hoe ver je kan komen. U hebt tenminste hele goede yoga zitten, als ik zie. Hopelijk is dat buikbaar. Probeer dus tot aan te tippen, 5 keer. Niet, maar wij gaan streng terug. 1, 2, 3. Zoveel mogelijk bij de middenlijn. 4, 5. Ja. Zo, en dan hebben we nog een onderoefening. We zijn nog niet met de benen klaar. We gaan naar de tenen toe. En dan gooien we elkaar weer vast. Zo. Normaal sta je dus aan een stang, als de man of op een stoel vormen. En dan heb je met 2 benen omhoog en omlaag. Dus het is je hele voetwerk met die tenen ook bezig gaan worden. Ja, dat is ook voor je. Ja, weer. 1, 2, 3. Dus het is 5 keer. 4 met 2 benen. Maar niet altijd Ja. systeem. Ja. Denk ik wel weer kopmaag. Oh, met de tenen moet je alles gaan. Ja, ja. Oh, dat heb ik vergeten te zeggen. Ja, dat is Ja. Ja. Zo, en dan van links naar rechts. Dus, en links, hè? Van links naar rechts. de tenen omhoog. Ja. De tenen omhoog, ja? Ja, de tenen mogen omhoog. Ja, ja, ja. Even dan. Zo, en dan steun je weer even op elkaar. 1 been voor en draait de hele enkel om. Naar rechts 5 keer en naar links ook 5 keer. Nee? Zo. We weten dat ook met fietsen alles functioneert. Zo. Niet meer als 5. Mag wel 2 keer 5 doen. 2 keer 5. Niet meer als 5. Zo, dan hebben we dus dat eigenlijk in principe zoveel mogelijk bewogen. En dan gaan we dus proberen bepaalde oefeningen voor de rondcellen, die spieren in de hand in de rug te versterken. Op deze wijze. Gaat het zitten. En dan komt het achterop voor de gewichtverdeling. Zo. En dan proberen we dus die knieën, deze andere benen horizontaal te houden. En dan gaan ze dan
Dus niet hoog en zo, dat blijft dus hetzelfde horizontale lijn. Nee? Dat doen we nog 10 keer. Als het gaat, dat is 5. Uitblazen als er dus in moet komen. En uitblazen. Inblazen als er dus gestrekt. Neer. Uitblazen. In. En neer. Neer. Probeer weer 45 graden te hebben. Zo. Dit bent horizontaal en gestrekt neer. Dit bent horizontaal, gestrekt neer. Ja? En neer. Yes. Zo. Dan kun je op je rechterzij, of de rechterzij ligt, zo. Dan gaan we dus het gewicht van die benen zijwaarts omhoog. Verder omhoog is en terug. 2. Dan krijg ik dus 3. Dan krijg ik 4. En dan krijg ik 5. Zo, dan wisselen we het andere been op de andere zijde. 2. 3. En 4. En 5. Ja, stop maar. Zo, dan hebben we dus de zijde links. Van de borst af. 5. Zo, terug. Dit gaat natuurlijk inderdaad. Dan doe je het als het hier zit, de heup, dan kun je met dit gedeelte te gebruiken. Dus zo. Zo. En dan wisselen met het andere been, dan wisselen met het andere been. Zo. Ja. Zo. Probeer je deze draaiing nog een keer. Dus de knieën omhoog. Die draai hier. En dan probeer je handen opzij. Met de beide knieën rechts te buigen en de handen te vragen. Oké. En weer terug. Andere kant. Ja. Weet ik het hier. Goed zo. Goed zo. Ja. Zo. Kun je nog handen en knieën nog voorover op de mat, op deze wijze. Het helemaal voor je. Ruimte naar beneden en de rug omhoog. Rug omhoog en ruimte naar beneden. Ja? Voor 5 keer, rug omhoog en naar beneden. Rug omhoog en naar beneden. Omhoog. Ja. Rechterbeen gestrekt, horizontaal en heel hoog in. Heel hoog in. 5 keer. Heel hoog. 3. Zo. Je hebt het gewicht van het been wat je dus omhoog moet drukken. Ja. En terug. Andere been. Hoog. En terug. Rustig aan. Hoog. En terug. Rustig aan. Hoog. En terug. Hoog. Terug. En de laatste keer. Hoog. En terug.
Zo. Hoe voelt u het zelf? Lekker. Ja? Ja, dankjewel. Is het nodig? Ja. Dan, dat doe ik dus iedere dag. Want ja, ik ben het ook alles oud. Met 87 dus. Dan probeer ik het gaande te houden. Zo lang als mogelijk is. Ze zeggen dat ik dan 100 worden. Ik zeg, zo ver kijken. Nou, iedere dag is voor mij belangrijk. Dat ik mijn ogen opent en mijn vrouwtje zie. Ja, en dan, dat ik weet dat ik hier nog bij de kinderen ook kan zijn. Ja, heel fijn. Ik dank u zeer voor de medewerking. Ik hoop dat ik misschien morgen een beetje last heb van, dat u dat niet zo direct geeft, maar misschien een beetje last heb van een beetje stijf gespierd, omdat het misschien nog niet zo intensief gedaan heb. Als het goed gaat, en ik doe het lang over, probeer dan naar 10 te werken. Dus nodig naar poosje, series van 7. Heb ik met haar ook. Moet ik ook heel wat bijbrengen. En zo iedere keer die series verhogen. Dat je zegt tot 10 en dan maak je 3 van 10. Of 2 van 10. Zo bouw je dan maar op. In 1 keer liever niet. Want dan kunnen we onze leeftijd niet meer zo doen. Ja? Ja, bedankt in elk geval dat ik dat kunnen doen. Dankjewel, pap. Ja, dankjewel. En laten wij de zonnegoed aan jou zien. Ja. Dan doen we de zonnegoed 3 keer en dan gaan we naar de ontspanning. Dus dan mag je ook lekker liggen. Oké. De ontspanningsoefening. Breng de aandacht naar de weergeloze schoonheid van een opkomende zon. Zoals die altijd ergens, op ieder moment opkomt. Dan is deze weergeloze schoonheid ook in jou. En zonder deze zon zouden wij hier niet in dit leven deze ervaringen op kunnen doen. En daarvoor Surya Namaskar, een eerbiedige groet en verwelkoming van de zonnekracht. Om Ram. Om Rim. Om. Om Rai. Om Ram. Om Ram. Om Ram. Om Om Rai. Om Ram. Om Ra. Om Ram. Om Rim. Om. Om Rai. Om Ram. Om Ra. Om Ram. Om Rim. Om. Om Rai. Om Ram. Om Ra. Om. Om Ram. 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 Om
mag je in je eigen ritme doorgaan, die voor jou ook niet prettig is.